De kop is eraf. Laten we ons bedenken hoe we het beter kunnen doen. Ga met elkaar in gesprek. Je zou met een beetje humor het een historische bijeenkomst kunnen noemen, omdat we in deze zeer warrige tijden een groot gevoel van verbondenheid ervaren. En het lokaal bestuur is toch gewoon de backbone van het Nederlandse openbaar bestuur. Wij moeten durven kijken in de AI-spiegel om onszelf te transformeren. Maak gebruik van onze jongeren en durf ze in te zetten. Op ongeveer je 45ste stop je brein met zich kunnen verplaatsen in jongere generaties. Ja, het is echt heel chockerend. De kracht van verbeelding is voor mij een drijfveer om helemaal aan te staan, om gemotiveerd te zijn, om samen te werken met andere mensen en dat wat we bedacht hebben, gedroomd hebben, waar te maken. Ja, goedemorgen allemaal. Ik hoop dat het goed met jullie gaat. Mijn stem is het een beetje aan het begeven. En nee, dat is niet omdat ik bij de silent disco was of bij de karaoke. Het is gewoon hooi koorts. Ja, zullen we dat afspreken? Ik wil heel graag op het podium drie mensen vragen. Want wat heel veel van jullie misschien niet weten, is dat de VNG niet alleen 342 gemeenten heeft, maar in Europees Nederland nog 5 leden. Dat zijn de openbare lichamen van Saba, Sint Eustatius ook autonome landen. Sorry? Bonaire, natuurlijk, maar ik ben nog niet klaar. En de autonome landen Curaçao en Aruba en Bonaire. En er zijn 40 bestuurders, en jullie horen ze al, ja, right? Die zijn hier, gezaghebbers, gedeputeerden, raadsleden, griffiers. En drie mensen wil ik heel graag uitnodigen om bij mij onstage even te komen. Dat zijn Jonathan Johnson van Seba, Alida Francis van Stacia en van Bonaire, Reynolds Nolly Oleana. Hi. Hallo, ga lekker staan. Hi. Hi. Goedemorgen. Zo, fantastisch dat jullie er zijn. Ontzettend mooi om eens even kennis met elkaar te maken. Misschien eens even beginnen met jou, Alida. Gezaghebber van Stacia. Zou je misschien iets kunnen zeggen over waar de uitdagingen nu liggen, waar de eilanden in Caribisch Nederland zoal mee te maken hebben? Zoals eerder vermeld, heb je 3 bijzondere gemeenten in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Bonaire met 26.000 inwoners, Sint Eustatius met 34.000 en Saba met 2100 inwoners. Kleine eilanden omringd door water, ieder met een eigen zeehaven, luchthaven. En dat zorgt voor enorme lasten voor de lokale overheden, omdat dit zijn niet bedrijven, maar overheidsdiensten. Dus het heeft een enorme last op het budget van de kleine gemeenten.
Daarnaast hebben we als bijzondere gemeente dat 90% van de goederen en producten die komen van buitenaf wordt geïmporteerd. En dat zorgt voor de hoge cost of doing business voor onze ondernemers. En het veroorzaakt ook dat het cost of living heel duur is voor de bewoners van het eiland. Dus je moet denken aan een brood die je hier in Nederland koopt voor 90 cent. Betaal je $4-5 op onze eilanden. Dus het is heel duur om op kleine eilanden te kunnen wonen. Daarnaast, als kleine eilanden, zijn we afhankelijk van medische uitzendingen voor specialistische en extra specialistische zorg. Omdat bij onze medische centrum op de eilanden specialistische zorgen zijn beperkt. Ja. Dus we worden uitgezonden naar bijvoorbeeld Sint Maarten, ja, Curaçao, Aruba en zelfs zo ver als Colombia. De enorme uitdaging dus dan is dat we hebben een hele mooie zorgpakket, maar de coördinatie ontbreekt waardoor veel mensen lijden dat ze niet op tijd hun medische zorg kunnen, ja, benutten. Ja, ik was zelf niet zo lang geleden bij jullie, hè? Zag ook, we hadden het er ook over, Jonathan, toen, dat als je bijvoorbeeld dialyse nodig hebt, in Nederland is dat al een hele opgave, als je 3 keer in de week bijvoorbeeld naar een centrum moet. Maar als je op een van jullie eilanden woont, dan moet je ergens anders heen. Ja. En dat is natuurlijk een gigantische opgave en de enorme logistiek die daar zit, dat is denk ik voor jullie een enorme uitdaging, of ja, niet, Alida? Een enorme uitdaging waaraan helaas veel mensen creperen. Ja, over dat onderwerp gesproken. Kijk, wij hebben veel discussie in Nederland over het thema bestaanszekerheid. Nou is dat nogal een containerbegrip, maar uiteindelijk gaat het er ook om dat je met een normaal loon eigenlijk ook gewoon zou moeten kunnen rondlopen en dat we mensen niet onder de armoedegrens zien zakken. En ik vroeg me af, Reynolds, Noddy, Oleana, hoe zit dat nou precies op Bonaire? Jij bent gezaghebber daar. Dit thema zal ongetwijfeld echt in de top 3 van jullie onderwerpen staan. In ieder geval, het is een zeer actuele thema. Dit thema zorgt voor hele grote uitdagingen. Voor de mensen die het niet weten, ongeveer 40% van onze eilandbewoners zat eigenlijk onder de armoedegrens. Dus dat betekent dat je eigenlijk heel veel moet doen aan sociale regelingen. Het is ook een heel breed en complex problematiek. Want je hebt niet alleen maar te maken met, zeg maar, als je inkopen gaat doen met dure producten die je in een supermarkt gaat halen. Maar het gaat ook om de woningbouw. Het gaat ook om, zeg maar, zorgen dat er voldoende plekken zijn op de scholen voor alle kinderen die leerplichtig zijn. En zo kun je een scala van aspecten opnoemen die van belang zijn eigenlijk als je de problematiek van armoede wil aanpakken. Verder, als je goed kijkt, je hebt een economische groei, maar wat je ziet is de welvaart en de welzijn, dat groeit niet parallel met elkaar. Dus dat is eigenlijk uit balans. Heel belangrijk is dat wij in de toekomst moeten gaan denken van hoe draaien we nou aan die knopjes om ervoor te zorgen dat iedereen een waardig bestaan heeft op het eiland. Maar het is niet, zeg maar, dat je van vandaag tot morgen kan komen tot oplossingen. Ja. Zelf denk ik dat wij steeds meer moeten gaan doen aan voedselzekerheid. Dus bestaanszekerheid zie ik niet los van voedselzekerheid. Dat betekent het produceren van producten, maar ook nog het verwerken van producten tot andere producten. En dat zijn onze uitdagingen. En bestaansrecht zal de komende 10 jaar zeker een onderwerp van discussie blijven. Ja, heel herkenbaar denk ik. Jonathan, wij hebben natuurlijk vaker met elkaar gesproken. En de VNG heeft ook een aantal programma's die we samen met jullie eigenlijk organiseren om de uitwisseling van kennis te versterken. Zou jij iets kunnen zeggen over hoe die samenwerking eruit ziet, maar ook over hoe jullie die ervaren? Ja, de laatste jaren zijn we meer aan het samenwerken, bijvoorbeeld als het gaat over afvalverwerking, ook crisisbeheersing. En die samenwerking loopt steeds beter. Ook de laatste jaren, de laatste maanden met de raadsvereniging, de wethoudersvereniging, ook de Nederlands Genootschap van Burgemeesters. Dus die samenwerking loopt, gaat nu op de rails en het gaat beter. En het is goed en belangrijk dat we delen die ervaringen.
Want we hebben heel veel dingen die ook gemeen zijn met hier in Nederland. En het is goed die uitwisseling van kennis en kunde. Want ja, zoals mevrouw Francis zei, we zijn kleine eilanden met grote uitdagingen. Ja, en als je nou kijkt naar wat er nu te doen staat met niet alleen uitwisselingsprogramma, maar ook de Caribbean Desk die we gisteren gelanceerd hebben. Wat zijn jouw verwachtingen daarvan? De verwachting is dat die kennis en kunde kan delen. Maar het is ook goed dat mensen van ons hier in Europees Nederland kan leren. Want als het gaat over veerkracht op de eilanden, is de veerkracht wat hoger dan misschien hier in Europees Nederland. Wij zijn gewend om afhankelijk te zijn van andere dingen. Dus die wisseling van kennis is wel belangrijk. Ik denk het ook, want als je kijkt naar hoe wij voorbereid zijn op situaties zoals een natuurramp, dan belt iedereen 112 en dan is het meteen overheid, red mij. Ja. En dat is in zo'n situatie als bijvoorbeeld alle elektriciteit langere tijd zou uitvallen, natuurlijk gewoon niet aan de orde. En dan komt het ook op zelfredzaamheid van mensen aan. En ik denk dat we daar heel veel van jullie ook kunnen leren. Dus ik zie daar zeer naar uit. Dank jullie wel voor het aanwezig zijn met jullie enorme, fantastische delegatie. Bedankt. Ik hoop dat jullie genieten, dat jullie je thuis voelen. Aan de temperatuur zal het in ieder geval niet liggen. Bedankt. Dank jullie wel. Jonathan Johnson, Alida Francis en Reynolds Nolly Oleana.